Het kasteel waar ik nu naartoe ga is bekend in heel Limburg en ver daarbuiten, net als de tuinen die erbij horen. Dan heb je het over een heel groot oppervlakte, maar wist u dat landgoed Arsen veel groter is dan u denkt? Ja, René, dit kasteel heeft een bijzondere geschiedenis. Wanneer is die geschiedenis een beetje begonnen? De geschiedenis hier begonnen is eigenlijk na het einde van de 80-jarige oorlog. Kasteel Arsen lag in puin. En de toenmalige eigenaar hebben gedacht, we gaan iets nieuws bouwen. In die tijd was het mode om symmetrie te hebben in je gebouwen. Dat was hip, dat was modern. Maar niet alleen in je gebouwen, ook in je landschap. En wat je hier eigenlijk nu ziet, is een restant van het oorspronkelijke kasteel. En heb je een foto daarvan? Ja, we hebben een foto. In de symmetrie was aan de linkerkant ook een vooruitspringende vleugel. Dus wat je rechts ziet, dat bouwvolume heeft links ook staan. Ja. En de tuinen die zijn nu van hieruit naar rechts gekeerd, hè? En zoals wij nu de tuin ervaren, is dat een naar rechts- of noord-zuid oriëntatie. Vroeger was het ook nadrukkelijk een oost-west oriëntatie met ook tuinaanleg, parkaanleg achter het kasteel. Vroeger was het idee dat het complex kasteel Arsen zoals wij dat nu zien, dat dat in verschillende fases was aangelegd. En dat blijkt dus niet gebeurd te zijn. Het blijkt eigenlijk vanuit één totaalplan. Dus een totaalplan, het gebouw, het kasteel, de bijgebouwen en het landschap in eigenlijk 1,5 generatie gebouwd te zijn. En men moet dus van tevoren bedacht hebben, dit gaan we maken. In plaats van wat je heel vaak bij een kasteel ziet, is dat je met klein begin en elke generatie iets bijbouwt. Dit is eigenlijk per definitie het kasteel en het landschap als één plan geïntroduceerd. Ja. Ik begrijp ook dat er luchtfoto's gemaakt zijn, dat er hoogtefoto's gemaakt zijn in feite. Dat gaf jullie ook weer een nieuw beeld, toch? In 1980 toen werkten wij op basis van toponiemen en oude kaarten. Later zijn de luchtfoto's gekomen, de hoogtepuntenmetingen wij spreken. En die geven veel meer detail. En toen is op een gegeven moment ontdekt, uit een archeologisch onderzoek, dat we hier ook doolhoven hebben liggen. We wisten al dat er bijvoorbeeld een eendenkooi was, we wisten dat er een maliebaan was geweest. We kenden de ijskelders, we kenden het oudste stukje bos. En dan ga je op een gegeven moment vallen al die puzzelstukjes bij elkaar. En dan denk je, wauw, hier hebben ze wel flink uitgepakt. De kasteeleigenaar wilde ook het landschap rondom het kasteel symmetrisch inrichten. Dat deden ze door een asstelsel in de grachten, maar ook in de paden. En het waren niet symmetrie, dat moest je ook kunnen zien. Dus er zijn ook tevens zichtassen. En als je hier overheen kijkt, dan zie je een hele lange doorkijk naar de zuidkant van het landgoed. Ook te zien op de kaart? Ja, dat is ook te zien op de kaart. We staan hier op deze hoek en je ziet hier de hele beleiding van de gracht naar het zuiden. Ja. Maar je ziet dat aan de oostkant van het kasteel zo'nzelfde beleiding is. En dan heb je nog de dwarsgrachten. Ja. Het was natuurlijk heel kostbaar om grachten aan te leggen. Overigens, dat was een herendienst, dus mensen uit het dorp moesten hier gratis komen graven. Maar het was ook een kwestie van aan de voorkant, de showzijde, pakte je wat breder uit, letterlijk. Dus hier zijn de grachten breed en aan de zijkant, aan de achterkant van het kasteel zijn ze smaller. Ja. Gewoon een beetje opscheppen zou je kunnen zeggen.